Welkom. Mijn vrienden dat we kennen van de Walatop, dat de Johannes Buch doorgaan in deze boodschapseries. En mijn vrienden we kennen online op radio, waar we weer dat harken doen, top God zijn woord studeren en zijn wat het voor ons heeft. We gaan van de Johannes 18 doorgaan en zijn waar Jezus vastgenomen werd en waar hij verder gerecht stond en waar hij am wordt al zijn verje smeten en dat hij rijden moet voor te naar een kriets gaan. We gaan van de in Johannes kapitel 18 aanvangen. In de eerste vers zei we, eerste twee versen zei we dat dreht zich waren. Van Johannes kapitel 1 der but auf zei we dat Jezus via vrij, hij via manche mensen en dat schrijven wordt Jezus deed, wanneer hij dienen deed, wanneer hij predigen deed. En dan tussen kapitel 12 zei we waar hij in Jeruzalem rijden deed voor de laatste werk. En dan van kapitel 13, 30 tot 17 zei we wat hij zijn jingen leren deed van waar hij is en waar zij leven zullen, nadat dat hij sterven wordt en waar terugkomt van dood. So van der in kapitel 18 zei we dat hij heeft nu verrecht met zijn jingen taub en de stoof de overmooi gehad, zijn jingen zijn feit gewaschen en geleerd waar zij zullen een oren goud zijn en dat zijn vader en goud is. En nu zei we waar hij in Gordon en jink dat aan wordt vastgenomen. En zo lezen we in de eerste vers, in kapitel 18, het zegt, als Jezus dit alle gezegd had, ging hij met zijn jingen naar de andere zijde van Kidron toe. Door weer in Gordon, en den hij met zijn jingen naging. En Judas Iscariot, die am verraad, wist ook waar hij steht weer, wils Jezus traf zich door verken met zijn jingen. So ze zijn in dit Gordon aangegaan, in Engels zeggen we de Mount of Olives. Dat is waar de Gordon weer. En hier moet hij rijden. We lezen in ondersteden dat hij door beten deed, dat de vader wordt dat opnemen, dat hij zich dit sterven moest. En de jongen, die weer meid en zij slijpen. En dan even dem kwam Judas met deze doden doorheen. We lezen dit in 3 tot 5. En dat we Judas wat leiden deed. We lezen ook in Markus in de Ornabeke ook, waar Judas am verraden deed. Markus kapitel 14, 44 en 45, de versen zijn als een klein beetje klaar waar dat passiert. En de verrader had een teken gegeven en gezegd, wem kussen wil, dat is die, neem am vast en houd am unger opzegt. Judas ging, voert naar Jezus en zei, Lehrer, en kust am. En dan everdem zei we in de derde vers, dan kwam Judas met een groep soldaten en tempelwachter en de hogepriester en fariseeën en gestalt hadden met lantaarnen, lampen en geweren. Wat deed Jezus, wanneer hij zag wat hier passieren deed? Ging hij en moest zich rijden? Nee, hij ging touw en hij bekend dat hij Jezus weer. En vierde vers zegt het dit. Wils Jezus alles wist, dat am beginnen wordt, ging hij uit en zei te aan. Wem zeg je? Zij zeiden, Jezus van Nazareth. Jezus zei te aan, ik zie die. En Judas, die am verraden deed, stond door ook bij aan. Het is interessant dat wanneer Jezus de bekend deed, hij aast die, waar zij verzekerd deden. En met dit zijn we zeer interessant, dat wat deze doden dit nodig kregen. En de eerste vers zegt het, als hij te aanzien, dat hij die weer trokken zich terug en vallen op de eerd. Hier weer een geweld, hier weer een power, hier weer een autoriteit in Jezus, wat deze doden klaar zijn in deden. En Jezus in zijn deemoed, hij ging en begon en zei het aan die. Hij weer niet angst, hij had gleich furcht, hij wist wat moest passieren en hij juist zich vrijwillig gaan. Maar hier zijn we ook een kleine poort in Johannes schrift van dit en openbaring, waar wanneer Jezus zich openbaren deed, die weer am seinen doen en seinen woorden,
Die wollen sich knien, sie wollen am Mann ehren, weil Jesus wirklich Gott ist. Openbaring Kapitel 1, 17 Vers sagt es dit. En als ik am zag, val ik ver am doel, als wanneer ik dood weer. Aber hij leed zijn rechte hand op mij nap en zei, vecht die niet. Ik zie de eerste en de laatste. Dan terug bij Johannes Kapitel 18 sagt het wieder. Dan vroeg hij nog einmal, naar wem zeek je? Zij zeiden, Jezus van Nazareth. Jezus zei, ik heb je gezegd dat ik die zie. Wanneer je mij zeken, dan laat deze gaan. Dat zal zo ramkomen als hij gezegd had, van die mij gegeven hast, heb ik geen verloren. Maar al dat geweld wat is leider is doden uitscheiden met Jezus Christus. Ik geloof dat ze doden die mögen zich rijden dat die worden gefeit zijn, die worden krieg worden en die worden dan met geweld vastnemen. Maar hier zijn we wat Jezus in hart is. Hij juist zich vrijwillig gaan, dat te doen wat een Vader voor hem had. Maar wanneer Jezus zichzelf aangeven deed en hij juist zichzelf op, toen wir eine Person en Petrus, hij leidt zich dat niet gefallen. In de 10e vers sagt het zo dit. Simon Petrus had een schwert. Dat trok hij uit en heeft naar dem hoge priester zijn knecht en snijdt arm dat rechte oor af. En de knecht heet Malchus. Wenn wir das lesen, dann bedoel zij dat Petrus proeft dat oor af te haken. Ik geloof hij proeft wat veel groter af te haken. Ik geloof hij proeft dessen knecht dood te maken. Aber wat deed Jezus? Hij antwoordt Petrus en hij zegt, het in op de vers. Dan zegt Jezus te Petrus, sterk dien schwert träg in de scheid. Zal ik niet uit dat koffel drinken dat de Vader mij gegeven heeft? Wir zijn in Markus Kapitel 14, 47 bis 50, schrijft dat een klein beetje meer van wat hier passiert. Dan neemt einer van die door dicht bestunden, een schwert en heeft de hohenpriester zijn knecht eind en haakt aan de oor af. Dan zegt Jezus te aan, zijn je niet gekomen, als wanneer je met schwert en knappels komen en rijber vast te nemen? Ik weer alle dagen in de tempel en leer dunt. En je nemen mij niet vast. Aber dat moet zo ramkomen dat de straf zegt. Dan verleiden zij alle en zeggen dat hij de weg komen. So hier zijn we zeer klar dat Jezus Christus is niet gekomen met geweld en Recht op te stellen. Hij is een Rechenkönig, aber seine Wege zijn anders als de Weltkönig zijn. Seine Wege zijn anders als de Weltrechten zijn. Hij is niet gekomen dat Recht aan te brengen met geweld. Hij is almachtig God. Hij wil het zo kunnen doen. Hij wil ons kunnen bematten dat we matten aanbeden, aannemen. Aber hij deed het grond anders. Hij heeft het dingen aan, op touw, en zo heeft hij zich vrijwillig gaan. Zodat we een beeld hebben dat we zijn aangeladen, dat we ons ook vrijwillig aangeven doen, dat deze koninkrijk wat hij ons geven deed, wat hij ons aanbieden deed, voor ons aan te nemen is. In Kapitel 3, in Johannes Kapitel 10, 17 bis 18 sagt het zo dit. Mijn Vader is mij doorwegen goud, wilt ik mijn leven aanleiden om dat waar te nemen. Dat neemt mij keiner weg. Dat neemt keiner mij weg. Dat leid ik uit mijzelf aan. Ik heb de kracht dat aan te leiden en ik heb de kracht dat waar te nemen. Dit gebod heb ik van een Vader gekregen. So Jezus Christus geeft zich vrijwillig aan. En nächste vers kon ik zijn wanneer Jezus zich zo vrijwillig aangeven deed, dan wordt deze doden zeer schwer geweest zijn om vast te nemen.
Maar dat zag je weer in de 12e vers en de 13e vers. Deze doten met de leren en de Juden, met de tempelwacht, dat kwamen dan en namen Jezus vast en bungen aan. Ze brachten hem eerst naar Hannes, Caiaphas zijn schwiegervader. Caiaphas, wie tot Joa hoge priester. Ze nemen hem vast, de bungen hem vast en hij nemen hem naar de hoge priester. Dit was de eerste stad waar hij gerecht wordt. Zo weer Hannes en Caiaphas. Annas wie de hoge priester, dat lezen we in andere steden, van 6 tot 15 AD. Dat we met een jaar, vielleicht 15 jaar voor dem, dat we ons hier van deel vingen. En dan wir zien Schwiegersohn, Caiaphas, hij was hoge priester in dat 16 jaar AD. So hij wordt verken naar Hannes gaan, verrood, zijn waar hij een hoge priester kan zijn. En Hannes had nog een zeer veel invloed manke hoge priester. Maar hier helpt Johannes ons denken wat geschreven wordt in Johannes kapitel 11. De 14e vers. Dort wie Caiaphas, die de Juden den rood gegeven had, dat goud zijn wordt, dat een man voor het ganze volk sterven wordt. En dat lezen we in Johannes kapitel 11, 49 tot 52. En dat we beter voor een persoon te sterven, dat alle mensen sterven müssen. En dat weer een prophecy van, wo Jezus wird sterven, zou dat andere niet sterven müssen. En ohne waar te zijn, Jezus wird den Sündenschuld priest holen, zodat we niet durven. Dat we vrij kunnen zijn, hij wil den dood, den jesleen, hij wil den dood aan zich nemen, zodat we kunnen vrij zijn van dat en we kunnen dat hij wil leven, leven. En dan zijn we weer, dat Jezus is hier alleen verder de rechter. Hij is hier alleen verder de hoge priester. Zijn jingen leiden am Hänger en zij kleefden uit. Zij werden angst, zij hadden furcht. In Johannes kapitel 16, 32 had Jezus gezegd dat dit wird passieren. De tijd komt en al hier, dat je worden verstrekt worden. En jeder voor zich en worden mij alleen laten. Maar ik zie niet alleen de Vader is bij mij. En we worden klein beetje wieder gaan, but 19, we waren 15, durch but 18 Lothar durchgehen. Maar hier zijn we wat passiert, wanneer Jezus verder de hoge priester werd. 19e vers zegt, de hoge priester vroegen Jezus naar zijn jingen en ook naar zijn leer. So, hij stond hier verder gerecht. Zij willen weten, wat leert hij, wer werden sie denn noch vorher, wat van een soort mensen werden dat. En we kunnen vielleicht een klein beetje verstaan, waarom Petrus niet door weer. Hij had groots wat gedaan, wat aardig weer. Hij had proeft in hoge priester zijn knecht dood te maken. En dat is waarom hij hier niet weer. Maar dan zegt Jezus is dit, de 20e vers. Ik heb vrij en open met deze wereld gereed. Ik heb allemaal in de scholen en in de tempel geleerd, waar de Juden toe komen. En ik heb niets in geheim gedaan. Jezus had niets wat hij durft pleeg houden, in geheimnis houden. Wegen dat wat hij had gedaan, wie oprechtig. En zo is het ook met ons. Wanneer we eens wat doen, wanneer we wel een klaar gewissen hebben, wanneer we hebben eens wat we durven niet pleeg houden, we dat alles oprechtig doen, we dat verder aan dag brengen, we dat verder ordenen doen, zodat we ons niet pleeg houden, versterken met eens wat. Wanneer dat werkelijk waardigheid is, wanneer dat werkelijk recht is, dan durven we ons niet schämen met wat we doen. Dan de 21e vers zegt Jezus wieder so steht. Waarom fragst du mich? Frag die mich gehoord hebben. Die weten dat wat ik gezegd heb. En met dit, wat Rama de hoge priester weer, ze vallen dat Jezus had niet had de hoge priester niet de eer gegeven wat aan trafen deed.
En aan 22 vers sagt het zo dit. En als Jezus dit zegt, sloeg einer van de dieners, die door dichtbij stonden en hem arm in je zegt en zegt, zo antwoordst du dem hohen Priester? En dan wieder sagt Jezus is dit. Jezus zegt hem, wanneer ik een ongeschickte antwoord gegeven heb, dan bewijs mij dat. Aber wanneer nicht, waarom schlägst du mich dann? Dann schicken Hannes am Gebungen noch Caiaphas, den hohen Priester. So Jesus, das fängt nicht so gut an für ihn. Wir haben nicht artig getan. Wir sind wo der hohe Priester, der Judenlehrer, die proben all Sorten falsche Taub zu bringen, zodat sie können am anbringen und am Weg stoppen. Aber dann sei wie, wenn er für Caiaphas wir, dort er auch für Pilatus kam. Und dann an 28. Vers sagt er, wie das ist. Dann leiten sie Jesus von Caiaphas nach Rechthaus. Dort wir auch täglich Mars. Der selbst aber gingen nicht im Rechthaus nähen, sich nicht zu vereinigen, dort sei, dort Passamal eten können. So, sie können nicht anfangen. Sie können dort nicht beweisen, dass Jesus wirklich viel Artig getan hat. Und sie haben dort nicht das Recht, Jesus umzubringen. Bis der Römer haben den Recht, die Autorität, um Jesus zu merken. Und so das ist, was sie wollen. Und lieber, dass sie würden bis festnehmen und rechten und sagen, niemals ansetzen, für was du getan hast. Sie wollen lieber Jesus umbringen und proben, dort wieder zu schieben, dass Pilatus kann dort merken. 29 Vers sagt es dit. Dan ging Petrus riet noch an und vroeg, womit beschuldigt je diesen Mann? Antwortet wir, wann er nicht ein Verbrecher wir, wird wir am nicht nur die gebracht haben? Es ist interessant, Petrus fragt hier eine Frau, warum bringt ihr am noch mit? Und sie geben ihm nicht eine Antwort. Und die Ursache, warum sie nicht eine Antwort geben, warum er schuldig ist, wegen sie nicht finden können. Jesus hat nicht artig getan. Und dann leider aus sein, wie fingen nicht artig mit ihm, sie deuten leider bis Dollar schieben, dort was artig wie sie wollen ihm bis anbringen, leider als der Wort hat fingen. Eindeutig der Pfarrer wieder sagt, und Petrus sagte an, nehmt je am und recht am noch jene Gesetz. Die Juden sehen am, wir haben nicht dort Recht, am dort zu merken. So soll erfüllt worden, dass Jesus gesagt hat, als er andiet, dort für ein Tod er sterben wird. Und dann, wenn Pilatus das hören deed, dann sagt er, wie das ist. Dann ging Petrus weiter in der Rechthaus nähen und leitet Jesus kommen und frug ihm, bist du der Juden König? Das hat der Juden leider sein, das was er gesagt hat. Jesus sagte ihm, fragst du das ut die selbst oder haben andere die das von mir vertalt? Petrus sagte, sie auch ein Jude? Den ihnen Volk und Hohenpriester haben die hier nur mir gebracht. Was hast du getan? Wir sind hier dort, Petrus hat keine Verlangen, dass er hier uns hat würden, mit das zu tun hat. Wegen er kann klar sein, dass Jesus hat keinen Reimer gesagt gebrochen, da wir bis zwischen die Juden leider gleichen Jesus nicht, und sie brauchen Pilatus zu kriegen, um Arbeit tun, was sie nicht können, und dort wir Jesus dort merken. Aber es ist interessant, was von der Gesetz die Juden leider sehen, dass Jesus Christus hat getan oder hat gebrochen. Dort wir, dort er sich selbst ein König. Und dort wir nicht erlaubt, mit der Reimer, dort du ein König wir, Büter ein König, was sie angestellt haben. Wenn der Reimer, die wir in der Lehrer über Israel in der Zeit.
So, wenn dann sind wir, was seht, Achsen keinig und dreimal am nicht der Gewalt, die Autorität gegeben haben, dann wir halt vielleicht schuldig von der Reimer gesagt brechen. Und das ist, woran Petrus am diese Frau stehen deit. Nicht, dass Jesus seine Antwort. Und saßen dadurch sagt er wieder, das steht, mein Königreich ist nicht von dieser Welt. Wenn mein Königreich von dieser Welt wäre, würden meine Diener gekämpft haben, dort auch von den Juden nicht festgenommen wird. Aber mein Königreich ist nicht von dieser Welt. Dann sagt Pilatus zu ihm, du bist dann aber ein König. Jesus sagt, du seist reich. Ich sehe ein König. Ich sehe du Tau geboren und in diese Welt gekommen, dort auch für die Wahrheit anstehen soll. Wer dort mit der Wahrheit hält, horcht nur mich. So Jesus sagt hier sehr klar, er ist ein König. Auch bei er ist nicht ein König, soll aus der Welt ein König sein. Er ist nicht ein König, der in Reck abstanden und dort seine Diener fäten down und kämpfen down für diesen Reck. Er ist gekommen, Menschen frei zu machen, aber auf eine ordentliche Weg. Er ist gekommen, ein Königreich zu bringen, was nicht von dieser Welt ist. Und das ist ein von den größten Dingen, was Jesus lernt, wenn hier auf der Welt war. Und dort ist der König, der Königsrecht, Gottesrecht. Und das ist ein Recht, wo alle Menschen eingeladen sind, zum Port von diesem Recht wollen. Und die wir Port von diesem Recht sind, die haben Jesus als König, sie dann am nur vorhin und am deinen. Und die wir Jesus dann am deinen in seiner Weg, was Jesus gefällt. Und Jesus seine Wege sind ordentlich zur Welt weh. Jesus seine Wege sind mit Leib und Gnade und Demut. Die Welt seine Wege ist mit Hass, mit Gewalt, mit Zank, mit Menschen anbringen. Aber Jesus sagt, ich bin der König. Und wir sind alle eingeladen, am als König annehmen. Aber Jesus sagt, was interessant, und er sagt, er ist gekommen, anzustehen für die Wahrheit. Was von der Wahrheit ist er gekommen zum Anstehen? In Johannes Kapitel 14 redet er von, dass er die Wahrheit ist. Und das hat zu tun mit der Wahrheit und wo wir können geraten werden, wo wir können das ewige Leben haben, wo wir können reich sein mit Gott. Das ist die Wahrheit, zu was er gekommen ist zum Anstehen wäre. Aber dann fragt Petrus in der Frau, was sehr wichtig ist. Er fragt sich dort, was ist Wahrheit? Was ist Wahrheit? Vielleicht haben wir die Frau auch. Was ist Wahrheit? Und was Johannes hier tut, ist, Johannes, wenn er das Buch geschrieben hat, er tut alle verschiedene Forschen taubringen, sodass wir können gewisse Dinge besser verstehen. Und hier denke ich an, was Jesus lehrt in Johannes Kapitel 8, 31 bis 36. Hier sagt es, das steht. Jesus sagt zu den Juden, die an ihm glaubten, wenn je bei mir die wird bleiben, was ich ihnen gelehrt habe, sind je wahrhaftig meine Jünger. Dann wollen je weiten, was die Wahrheit ist, und die Wahrheit wird ihnen frei machen. So sehen da wir stammen von Abraham her und sind niemals an wem versklavt gewesen. Wo kann die sein? Die sollen frei gemerkt worden. Jesus sagte an, ich sage ihnen die Wahrheit, wer du sündigt, ist an den Sinn versklavt. Der Sklav bleibt nicht ewig im Haus, der Sinn aber bleibt ewig. Du wegen, wenn der Sinn ihn frei macht, sind die wirklich frei. So Jesus Christus ist gekommen, anzustehen für die Wahrheit. Und die Wahrheit, die bringt Freiheit. Und von was bringt die Freiheit? Von Sinn. Wir sind alle Sklaven zu sein. Und Pilatus wie auch ein Sklave zu sein, wenn er noch nicht Jesus angenommen hat. Aber Jesus Christus will und will alle von uns frei machen, dort wir nicht mehr Sklaven sind. Hier ist ein interessantes Ding, wenn wir das lesen dann, und wir denken an Pilatus früh diese Frau.
wat als woord het. En voor dem dat Jezus kunnen antwoord geven, ging Pilatus de weg. En wanneer hij had de best een moment langer gebleven, wil Jezus hem kunt zijn dat hij de woord het is. Dat der arm kon Pilatus weten, wo hij reich wie met God. En ik geloof werken, wie als Menschen, wie vingen ons kraken in de stel steht. Wie Frauen, wat is de woord het, wie zegen voor de woord het. En wie komen zo dichtbij tot de woord het vingen. En Jezus Christus is de ganz besiegt en wie Frauen Jezus, wat is de woord het. En voor dem dat we de woord het ganz hingen rond gaan en onga zeken wat de woord het is, je wie op. Krak dan, want Jezus ons dat wijzen wil wat de woord het is. Zo liever vriend van jou, wanneer du einer zo'n bent, wat deze vrouw dat, wat is woord het, wat leert de Bijbel, wat is eeuwig leven, wer zegt Jezus Christus actie, wer zegt Jezus Christus hij is, wat zegt Jezus Christus van de eeuwig leven. Hier niet op met dat zegen. Draai die niet aan en go van den wer die kan zijn wat het is. Zeg dat woord het in Jezus Christus en hij wordt die woord het wijzen en de woord het wordt die vrij maken. Ik wil een klein beetje meer reden van in deze woord het leven. Wanneer we worden de woord het vingen in Christus. We zijn niet dat we met dingen leren doen wat ons beter merken dat is andere. Dat meint niet dat we eens wat betere mensen zijn. Ik zeg ook niet dat in Christus is die eens wat in geheimnis is en bloos dat we de Zeier goud gaan in Christus kan dat uitvingen. Wat ik zeggen doe is dat alle woord het, wat we zeken doen. En de mening wat we in woord het zeken doen. Dat ving we bloos in Jezus Christus. Dat ving we bloos in Jezus Christus. Alle van ons zeken voor woord het. En Jezus Christus wil ons dat openbaren. En dan, wanneer we lezen weiter in 38 wieder, dat wanneer Pilatus nog niet de antwoord had voor deze vrouw, wat als woord het, dan sagt er wieder so steht. En als hij dit gezegd had, ging hij weiter uit naar de Juden en zeide aan, ik ving geen schuld in hem. Hij ving geen schuld in Christus, willst du keine schuld weer. Jezus Christus wird auch schuldig. Hij weer ohne schuld. En dit is waarom Jezus kan aanstaan voor onze zinden. Hij kan aanstaan voor onze zinden, wenn hij niets aardig gedaan had. En Pilatus wil Jezus vrij merken, wenn hij kan zijn dat hij niets aardig gedaan had. Maar leider is dat rechte ding doen en zijn, ik had geen schuld gevangen, maar hij is vrij, dat hij wordt onderd. 39 vers staat, aber je hebben de moed dat ik junt ten passe vast wem losgeven dou. Zal ik junt den Juden keinigs losgeven? In de 4. Vers, hier sei wieder antwoord. Dann schreien sie alle weiter, nicht diesen Mann, aber Barabbas. Barabbas wie ein Räber. Wir lesen in Johannes Kapitel 16, dort de Welt hat een Haus für Christus. De Welt will Jesus nicht annehmen. De Welt kann Jesus nicht lieben, wenn Jesus erst gekommen und sind wiesen. Und wird Menschen möglich sein, sein, wollen die Jesus nicht annehmen. Und das sehen wir hier auch. Wer wir Barabbas, das sagt er wie ein Räber. Und was Pilatus hier deed, ist dort, das wir vielleicht von der schlechteste Räber, was du in das Land wir. Und er hat zu sich selbst gedacht, na, je würden dort viel lieber haben, dass Jesus frei ging,
die werden nicht aardig dat en dat, als diesen Mann, wat veel aardig en veel zin en veel slechte tijd. Maar wat wilden die mensen? Die wilden zich leven dat zij wonen in het evil leven. Zij wilden zich waren dat zij wonen dat evil houden. Maar hier is nog een ding wat we hier klaar zijn en doen. In dit geschicht, ik en du, wie zijn Barabbas. Wie zijn die, en viele Steffi die denken, dat Barabbas wie die, wat had zult om den Märzen gekritzig worden. Hij wie die, wat du had zult zijn. Hij mögt dat zijn dag time, wo hij wordt moeten sterven. En leider dat Barabbas du op den Kreuz genäht wordt, neem Jezus Christus zijn steed. Ik en du, wie zijn alle Sünder. Wir haben das alle verdient, dass wir durch ihn angenährt worden, dass wir sterben dann für unsere Sünden. Aber 2000 Jahre zurück ging Christus zu den Kreuz. Und er war durch angenährt, leider als uns. Er starb den Tod, was wir haben sollten sterben. So dass wir können frei gehen. Und so dass wir können Jesus Christus annehmen. Ich will uns von dir merken, wenn du das hier und das von dir, Jesus Christus gibt sich freiwillig an, zum festgenommen worden. Jesus Christus gibt sich freiwillig an, dort die Welt am Rechten wird. Jesus Christus gibt sich freiwillig an, und er das offenbaren, dass er das Wort hat wir, und er das Wort hat es. Und von der kann wir klar sein, dass nicht bloß dort Jesus Christus sich freiwillig an, in unserer Stadt zu sterben, sondern wir können frei sein. Lieber Freund, bist du frei geworden? Lieber Freund, hast du das angenommen, was Jesus Christus ab den Kriegszeit für dich? Wenn du das noch nicht hast getan, von der ersten Tag, was du dort kostet, dass du nicht durch für deine Sünden ewig sterben. Dat als alle betont in Jesus Christus. In de Bibel krijgt ons dat we dat im Glauben annehmen doen. Ik wil dat we best bekend merken, wo wir dat kunnen doen. De Bibel leert ons dat we moeten bekennen dat we Sünder sind. Dat ons dat treffen dat we sterben dan voor onze Sünde. Aber die Bibel lehrt dort, Jesus Christus hat unser Steht genommen auf den Kreuz. Und wenn wir dort annehmen, wenn wir dort vertrauen, dort wir gehen frei, wird Christus den Preis hat vertont. Und wir dort müssen vertrauen und dort annehmen im Gebet. Und dann lehrt die Bibel uns sehr klar, wer dort ist, der wird nicht verloren gehen. Ich will von dir beten mit uns taub. Und wenn dort du was von dir, die dort noch nicht getan hast, dann bet mit mir taub. Weil wir noch taub beten. Lieber himmlischer Vater, Dankeschön, dass du Jesus Christus geschenkt hast, uns den Opfer für unsere Sünden. Jesus Christus, wir lesen hier dort, in jeder Stopp von dieser Geschichte, Jesus die freiwillig an, für den Willen, was den Vater hat, für die. Und du starbst den Tod am den Kreuz, was wir haben sollten. Und von der sei wir Dankeschön. Und von der, wenn die Sünder sind, was noch nicht Jesus angenommen haben, von der bet wir taub. Herr Jesus, ich bekenne, dass ich ein Sünder bin. Ich bekenne, dass du auf dem Kreuz gestorben bist für meine Sünden. Und ich bekenne, dass Jesus Christus mich frei merken will und mich vergeben will von allen meinen Sünden. Von der, Jesus, nehme ich dort an, dort, was du getan hast in meiner Stadt. Und ich nehme dort an, in die sind ich vergeben. Und Jesus, ich danke dir, dass ich ein Kind Gottes bin und dass ich dort ewig leben will in dir. Wir beten alle das in Jesus' Namen. Amen.